Yo, stel je eens voor. Je zit op een donker podium met al die klasgenoten. Het is het net heel goed zien, maar door jest het geroezemoes van al meer dan 800 mensen. Dan in één begint de muziek, het lachje tonen en viel de spotlight op je gezicht. Dit is je moment om te shinen met je eigen lied. Voor 8 squallen wordt dit al 10 juni werkelijkheid. Zij zitten in de finale van het vetste Songfestival van Friesland. Een muzikaal avontuur dat begint met het schreeuwen van je eigen hit en het eindigt op dit podium in een super volle zaal. Waar gaat naar huis? Maar de eerste prijs begint het bij Libje. Maar eerst is het tijd voor de lieden. Welkom bij Song Junior 2022. De tweede finalist van dit jaar is de Staatlandskwallen uit Tjong. Zij dienen de online muziekles op tjong.frl met dit resultaat. De soesen of de boezem, Nederlieden net samen. Feest, omdat ik jullie ben. Jim Doggen, als klant en als klasse, mei van Jong 2022. Wat een willen en energie in Tjong. Waar is dat feestje? Ook deze blitse klas had een thema gekregen en daar hebben ze vanzelfs al goed uitgedacht. Met het schreeuwteam maakten we van al die ideeën één goede tekst. Nou, Steertlandskwallen. Jim zit in de finale. Ja! Dat is wel superleuk, of net? Ja! Maar ja, nou komt het echt te werk, hè? Ja! Je had dus een festkesong, juf had die opname, hebben we pensioen. Wij dachten, nou, Steertlandskwallen is terug. En nou moeten we dus een festje schreeuwen. Ja! Je weet wat het thema is van je festje. Wat is het thema? Echt en nep! Echt en nep. Ja, ik zie het, maar wat zei ik al even horen, hè? Wat is nou echt en wat is nou nep? Nou, wat is echt en wat is nep? Heb je enig idee? Nou, dromen, want je neppe dromen en echte dromen. Echte planten en neppe planten. Wat is Leo? Echte planten of nepplanten? Nep. Waarom? Nou, die hoef je net te verzwaardigen. Nee, dat is wie het. Een echt verhaal of een nepverhaal. Echt verhaal of een nepverhaal, ja. En hoe komt het erachter? Nou, Isa. Nou, je hebt bijvoorbeeld nieuws op social media. Dat kan heel erg nep zijn, maar dit kan ook echt zijn. En hoe zie je het verschil dan? Nou, je kan aan het licht zien en je kan het bijvoorbeeld zien hoe dingen geschreven zijn. Ja, want wat ze zei zo net nog voor het scherm, zei hij van, nou, misschien moest ik even in de comments lezen. Ja, dat is... Onder de foto kun je het soms lezen en het is, het is niet echt. Hoe denk je dat het verschil, Schenk, is? Nou, ja, bijvoorbeeld ik op internet, als je bijvoorbeeld op Marktplaats of zo zit, als je bijvoorbeeld voor Squongishin of zo, kun ik net altijd iedereen vertrouwen of zo. Ken ik altijd nep of Squonwezen die helemaal net bestaan, dat ze gewoon van Google of zo plaatsjes opzoeken en dat er gewoon opzetten. En dan, terwijl dat iemand bijvoorbeeld wel interesse heeft, en dan is hij daar gewoon eigenlijk intrapt. Ja, Ja. intrapt. Ja. En Ilse, wat is echt en wat is nep? jezelf wezen. Jezelf wezen. Ja. Ja. Want als je bij bijvoorbeeld mensen kunt winnen die binnen wat oost en dan wil je graag extra wezen, dan ben je eigenlijk heel oost wezen dan je echt binnen. Dus dan ben je eigenlijk net jezelf, dus dan ben je nep. Maar als je bijvoorbeeld gewoon bij echt goede vrienden binnen en gewoon bij jezelf kunnen wezen, dan ben je gewoon echt. Dus eigenlijk kun je dus, vroeg mij bepaalde mensen om te gaan, kun je ik oors worden. Ja, het is ook belangrijk om jezelf te wezen. Ja, dat is heel belangrijk. Ja. Nou, mooi. Goeie brainstorm. Ben je hem klaar voor de tekst te schreeuwen? Ja! Oké, nou dan gaan we dat doen. Pen en papier. Ja! En schreeuwen maar. Maar het thema nep en echt kiest vanzelfs alle kanten op.
Maar het schreeuwteam kiest ervoor om een lied te maken over hoe het is als je toch alle social media, de echte wereld om je heen, een beetje uit het oog verliezen. Maar ik wil vanzelfs alles weten hoe de echte wereld in John. Kijk maar. Dat is echt wel heel hard, hè? Hé, wij wennen toch wat, ze? In Tjom. Tjomme. Is dat echt of net? Dat is echt. Oké, dat is echt. Maar het lijkt mij een heel iets dwarp, of net? Ja, dat is het, maar er zijn wel volle activiteiten. En wat voor activiteiten denken we dan? Nou, er is bijvoorbeeld een speeltuin. Ja, je kent eigenlijk iedereen bijna. Alles zit dichtbij. Supermarkt dichtbij, kledingwinkels. Nee, niet alles. Alleen de dingen die in het dorp zijn. Oké. Is bijvoorbeeld een sport vast je haast? Voetbal, tennissie, kaatsen. Op wat voor sport veel bestoot te vinden? In de ijshal. In de ijshal. IJshockey. Lange baanschaatsen en shorttrekken. Dat is wel heel cool. Maar ik zie dus eigenlijk niet ook in de naaie Sven Kramer. Ja, Zij maakt het je. ja. Oké. Hey, wat voor sport doe je hier? Ik zit op tennis en skateboarden. Hoe kun je nou op skateboarden zitten? Ja, ik vind het heel leuk. Ik doe het met mijn klasgenoten Jente en we vinden het gewoon echt heel leuk. Ja. Ja. Maar ik wist dus net dat je les in krijgt, koers. Nee, dat dachten wij dus ik net en we konden eigenlijk helemaal niks vinden. Maar toen die Lauwet hier we wilden we hele leuke meesters vonden. Nou, Jerk aan die stem een beetje dat je net op en top Fries best. Klopt. Ik kom uit Sassenheim. Sassenheim. Dat is een bolle streek. De ballenstreek, ja. Wat krijg je ze? Oh, mooi. Ja. Al die tulpenvelden. Ja, En hoe lang wennen je hier nou dan? 2 jaar. Het vaar je nog maar. Ja. En hoe viel het om in Friesland te wonen? Fijn. Het is hier rustiger en ik heb hier nu ook weer hele nieuwe vrienden. Een lieve juf en een fantastische school. Dus ja, daar ben ik echt heel blij mee. En koers de Friese taal volendaags begrijpen? Half. Ik verstond wel een paar woorden, omdat mijn moeder die deed een cursus. En van mijn moeder leerde ik dan ook weer woorden. Dus als ik die woorden ken en mensen zeggen dat in zinnen, dan weet ik waar het over gaat. Wat goed. Ja. Heel goed. Oké, maar ik mag toch even wat taaien aan, Isa. Eigenlijk ben ik een beetje bang voor die. Want toen wist de slangenfluisteraar van de klasse. Ja, Ja. Toen had ik gewoon een echte slang in een aquarium. in het terrarium. Oh, heet het een terrarium? Ja. Nou, dat wist ik wel natuurlijk, terrarium. Maar weet het nou net, hè? Precies. Wat voor slang is het dan, Isa? Een boa constrictor. Een boa constrictor. Ja. Ja. En wat voor eten juist door zo'n slang dan? Is het dan ballen of zo? Nee, muizen. Een broodje muis. Een broodje Ja, muis. dat is samengevoegd. En wat voor muziek vind je nog zelf het allerleukst? Ja, gewoon vrolijke muziek waar je blij van wordt. En net echt, ik luister hier net naar verdrietige muziek. En maak je toch zelf ook muziek? Ja, dat heb ik Perilien, die ik dat met mijn zus. Oké. Alleen als we het nou weer terugjagen, vinden we het eigenlijk net zo goed. Ja. En wat deed je dan? Ja, dan zochten we een beat op YouTube op. En dan gaan we zelf opscrollen, tekst opscrollen, wat we erin doen. En dan gaan we dat bij elkaar plakken. En dat wie het dan. Wel leuk. Ja. Dus om een versje te maken, dat is voor die super snel kleren. Want dan heb je wel een beetje ervaring. Ja, beetje wel. Ik ben hier in Sjong, ik doe mij een Sjong. Mijn juffie fietsje, ik ben net op het fietsje, dus ik hoor het kwaad, want ik ben op een skateboard. Yeah! Zo, mijn stafvolle creativiteit in de groep is een goede tekstcrew een makkie. Dat klinkt al goed, jongens. Dus ik zie op naar de studio. Wat vind je ervan? Leuk! Hier is de staatlandskolle uit Tjom. Wij hadden een mega hit. Wat is echt? Ik hou of jou 100 likes op deze weekend post van mij en mijn vriendinnen. Ik ben zo populair dat zelfs de kroege jongens van het WhatsApp mij ook kennen. Ik had de echte brood verruilen, maar de digitale brood werd wij nog innen. En soms dan stug ik op mijn zuizen zonder twijfel die ik heb voor te nemen. Mijn leven is mijn telefoon, die hou
superleuk nummer van de Staatlandse Kwallen uit John. En dit weer geen fake. Wil je nu ik meer muziek in de klas? Zoek dan even op www.sjong.frl. En er zijn trouwens hele leuke nummers op die je met de hele klas het dwang in. En abonneer ik even op uw kanaal. Oh, Nijwieke! Mijn leven